Poepoepidoepidoepidoepoepoepidoep. En die daar dus een bepaald profit in hebben gehad. Dit kan een jachtprofit zijn, maar het kan bijvoorbeeld ook een profit in IPO zijn, en dat is dan het pakwerk. Het kunnen ook echt de herders of de heffers zijn. En hier is het eigenlijk een vrouw, onze gemeente. Zo zien we hier bijvoorbeeld als eerste de Cane Corso. En deze Cane Corso is trouwens de eerste Cane Corso ooit in België die het profit heeft gehaald in pakwerken. Men heeft dit zeer lang niet gedaan met zo'n monsters, maar zij is de eerste om het toch te doen. Zien we hier de Riesenschnauzer zwart. Hoogstwaarschijnlijk zal deze hond ook voor het waak- en verdedigingswerk gebruikt worden. In zijn historie werd hij ook gebruikt voor het hoeden van verschillende disciplines ingezet kan worden. Ondertussen zou ik trouwens willen vragen dat de koppels en de groepen zich naar het SAS begeven. De koppels en de groepen naar het SAS. Krijgen we hier de Fox Terrier Smooth. Hij zal hoogstwaarschijnlijk voor de jacht gebruikt worden. Zijn naam geeft dit ook al weg. Fox Terrier. Voor de jacht op de vossen werd hij in Engeland ook gebruikt. Het is een minder voor de hand liggend ras voor jachtwerk mee te doen, maar daar zeker en vast niet minder geschikt. Zien we daar de dwergtekkel langhaar en ook de tekkels zijn jachthonden. En zij zijn vooral gespecialiseerd voor de jacht op alles wat in holen onder de grond leeft. En dat ziet u ook al aan hun lichaamsbouw. Dan zien we hier de Duitse standaard draadhanger. Hij is de ultieme jachthond volgens velen. Hij wordt nog steeds van alle jachthonden het meest ingezet voor het jachtwerk. En u ziet hem hier draadhaar, maar hij komt ook voor in het lange haar en in het kort haar. Deze heeft nog zijn staart, want bij de jachthonden mag de staart nog voor een stuk gecoupeerd worden voor het doel van het werk. Zien we hier de Labrador Retriever. Hij wordt ook voor de jacht gebruikt, maar hij jaagt op een andere manier. Hij zal het wild dat geschoten is gaan halen en terug de overige tiedering verlaten. Poepidoepidoepidoep, poepoepidoep.